Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, een van harte goedendag en welkom bij deze editie van onze uitzending. Wij bevinden ons op de internationale luchthaven van Suriname, Zanderij. Ik heb de fout gemaakt vandaag om te zeggen Schiphol, maar waar het hart vol van is, u weet hoe dat gaat. Ik zit hier tegenover een heleboel mensen die hier zijn om hun familie, vrienden, kennissen enzovoort op te halen op Zanderij uit Nederland. Het is vandaag, ik dacht 7 december, net kinderdag geweest, net bezoek van de koning uit Nederland in Suriname gehad, net bezoek van de koning, de Ashanti-koning uit Afrika in Suriname op bezoek gehad, net 50 jaar gevierd, 50 jaar Suriname. Suriname is geen kind meer, Suriname is een biggie boy nu, dat zou je haast kunnen zeggen. En wij van Cultuur TV vonden het nodig om vandaag, een zondag, 7 december 2025, om naar Zanderij te gaan, om te kijken wie er komen en wat ze komen doen. We weten dat met kerst Suriname, de bevolking van Suriname verdubbelt. Van 600.000 naar 1 miljoen. Zoveel mensen komen naar Suriname om kerst te vieren. Want in dit land wordt kerst gevierd op een speciale, bijzondere manier. Dit land met haar gemêleerde bevolking, Wansaranama. Je ziet alle volkeren over de hele wereld in dit land. Het is een unicum. En men spreekt één taal. Men eet hetzelfde voedsel. Men houdt van elkaar. Dat is heel bijzonder in Suriname. En ik ben blij dat ik deelgenoot mag zijn van deze zeer gemêleerd gezelschap, gemêleerd bevolking. En dan hoor je van alles en nog wat, een telefoon op de achtergrond, dat kan. Maar ik zit hier tegenover een heer, een paar dames. Sommigen zitten te ver, dus ik kan ze niets vragen. Anderen zitten dichterbij. Hier naast deze fantastisch lachende mevrouw. Mevrouw, goedendag. U bent op Schiphol. Op Zanderij. Dank u wel. Aibaya. Op Zanderij. Wat bent u komen doen? Ja, ik ben iemand komen ophalen. U bent iemand komen ophalen. Familie? Schatje? Een klant. Een klant? Oké. Wat moet ik me erbij voorstellen? Ja, ik werk voor een car service, Alright. airport service. Alright. En de mensen reserveren en dan komen we ze ophalen. Geweldig, fantastisch. En dat is uw dagelijkse werkzaam? Dat doet u dagelijks? Jawel. En zijn de klanten lief tegen u? Tot nu toe wel, ja. Ja. En het zijn meestal Saranangmangs die u komt halen? Het hangt er vanaf welke vlucht het is. Oh, dit is de SLM, hè? Jawel. En dan verwacht u meer Saranangmangs? En dan heb je meer gemixte mensen. Gemixte mensen? Ja. U bent ook een beetje gemixt? Jawel. Ik zal niet vragen welke mix, want dat zou me te ver voeren. Maar in ieder geval vertegenwoordigt u Suriname. Jawel. Mooie mensen. En we hebben ook nog een droevig iets, want ik heb allerlei dingen opgenoemd, maar niet Nacho. Nacho heeft verloren. Heb je gehuild toen Nacho verloren? Nee. Was u blij? Nee, maar ze hebben hun best gedaan. Ze hebben hun best gedaan. Dat kan je niet doen. Jammer hè, die trainer heeft opgegeven, die is weg. Oh, okay. Ja, Menzo, die wil niet meer. Meneer, u zit zo rustig erbij. U bent ook iemand komen afhalen? Ja, ik werk voor U werkt voor een bedrijf, u gaat geen reclame maken. Nee. U wilt toch niet dat ze Cultuur TV boete geven? helemaal niet. Nee, hè? Nee. Maar goed, u werkt voor een vervoersbedrijf en u komt passagier, u komt klanten ophalen. Ja. Is het een lekkere job? Ja, toch wel. Toch wel, hè? Want u heeft veel verantwoordelijkheid. Dat is zo. Dat is zo, hè? Om die mensen... Ja. Gaat u gaan, sorry. Ja, en je leert veel mensen kennen. Dus. Je leert veel... Ja, dat vooral, hè?
Ja. Maar zijn die mensen een beetje lief? Ja, toch wel. Toch wel, hè? U heeft niks te klagen. Af en toe. De greedy. Nee, dat is hier zijn, maar sommige mensen zijn echt een beetje, wanneer ze uit de vliegtuig zijn gestapt, dat zijn Ja. Ja, een beetje geïrriteerd. Ja. Vooral als Oh. die vlucht vertraagt. Ja, toch? Ik kan me voorstellen. Zijn ze een beetje chagrijnig. Daar zeg je wat. Vertel me. Hebben jullie veel te maken met vertragingen? Soms wel. Soms wel. Vooral SLM. Vooral SLM. Dat moet veranderen, hè? Hoop het. Oké. Nou, ik heb gepraat met mevrouw Priscilla en meneer Vincent. Dank u wel. En ik wens jullie natuurlijk heel veel succes toe namens alle kijkers van Cultura TV Internationaal. Ja, Dank u wel. Okidoki, dank u wel hoor. Dank u. Kijkers, laten we kijken als we andere mensen ook aan de praat kunnen krijgen. Die wat tegen ons willen zeggen. We zien hier mensen rustig zitten kijken naar wat er... Goedendag, lieve mensen. Mag ik u wat vragen? Ik ben Raap Pengel van Cultura TV Internationaal. Maar ik wil Saranan Tongo praten. Mag dat? Mooi, Tori. Hoe de tap sanderij, dat ook tekwansma? Zusje? Moeder van hem? Ja, ja. Oh, hoe lang is je mama? Kenapa IT mu? TD? Alanga? IT mu langa? Alang. Ino ma waktu? No. Ma- Ma vertraging din. Ay, May po. preview. Ma nuna halos 6 meer. Oh. Dat Dat, doro siya tatele na CV euro na. yo brasa mama deze. Ja, so. Oké. Abong, oké, mi hoop dat mama Doro. Maar iedereen zeker dat ik op plane toch? Ja, na. Salam. Ja, ta. Abong, Juna Masra? Ik ben een kindje van dingen toch? Ja, nee, ik bedoel, je bent meneer. Nee, Uw naam is? Karen. Oh, Karen. meneer Karen. Ja. Oké, meneer Karen, heel veel succes en verwennen vrouw ja. Ja, dank je Oké. wel. En u bent met meneer Kern meegekomen? Ja. Wat is de relatie? Het is een zoon. Oh, oké. Tante heeft neefje gebracht om zus op te halen. Ja, klopt. Geweldig, fantastisch. Ja. Nou, en u bent mevrouw Rosita. Rosita. Ja. Dank u wel hoor. Dank u wel. Omo, va. Ego. Pego, Holland. Sina, je komt tegen ons, man. Je know verstaan? Je tak Engels, English. My friend from Hong Kong. Holland. Oh, your friend from Holland is coming to come here. Suriname. So you are here to collect him, to bring him to Paramaribo. Yeah. Oh, that's wonderful. My English It's bad. Thank you anyway. Thank you. How do you say hello goodbye in your language? What is your language? 再见。再见，你好，你好谢谢，ja. 再见。你好。Thank you very much. Kijkers, je ziet het, Suriname, internationaal, een fantastische bevolking, lieve mensen, lachende mensen, vrolijke mensen, beleefde mensen. Ik ben trots een Surinamer te mogen zijn. Deze meneer lijkt op mijn familie. Hij lijkt op een Paraan. De familie Bruining. Maar ik kan me vragen. Goedendag meneer, u bent geconcentreerd op uw telefoon. Ik moet omlopen. Ik heb geen interesse. U heeft geen belangstelling. Mooi zo, dank u wel. Dag heer, mag ik u wat vragen? Cultura TV Internationaal. Ik wilde u vragen als ik u een 100.000 mocht geven. Heer, dag. Mag ik het bij u proberen? Jawel. U bent op zanderij. Jawel. De reden is om iemand af te halen, neem ik aan. Ja, klanten. Ook klanten? Ja, passagiers, ja. Oh, passagiers. Oké, u werkt ook voor zo'n bedrijf. Asjeroef. Ja. Oeps. Jawel. Dat gaat uw bedrijf geld kosten. Hey, kijk op. Goed. Nou, u bent meneer? Meneer Sweers. Meneer Swiss, ik wens u heel veel succes toe Ja. met uw klanten natuurlijk. Want dit is er een vertraging hier met de SLM. Zo lang moeten we hier wachten. Mikado. Dus elke dag dezelfde liedjes. True. Ja, zeg je. SLM altijd een probleem. Serieus? Weet je hoe lang we hier zitten en we wachten? Tot nu pas komen ze. Eraan. Maar het is gelukkig niet koud. Ja, dat wel. Maar het is irritant, hè? Ja, toch. Vertragen, Ja. ja. Je moet hoor, als het zo lang zit en zo. Ik begrijp Je nog het. verrijden met die klanten. Weet je. Ja, in de auto. Word je vermoeiend toch? Drukke weg.
druk al weg toch? Ja. Mag iemand van restaurant, dat is wel een beetje rustig. Oké. Maar door de week is het echt druk. Het is Ja? echt druk, Ik kan me met begrijp aan irritatie. Ja. Maar misschien onder mevrouw Simons Ja. dat het beter zal gaan. Ik hoop het. Ik hoop het. Ja, dat is goed voor de volk kan. Zorgen. Zorgen, ja. Aboom. Ja. Grantani. Ja, dankjewel. Oké, Ja, dankjewel. Oké. Kijkers, u hoort het. Laten we even kijken als we een ommetje kunnen maken. We zien hier een meneer staan. Even kijken als we de meneer kunnen verleiden tot... Goedendag, heer. Mag ik u wat vragen? English. How are you doing today? Not bad. Not bad, huh? I'm from the International Radio and Televisie, Kulturu TV in Holland. And I'm here today to see how happy everybody is to welcome their relatives. You are here to welcome somebody? Yeah, my brother-in-law and sister-in-law. Your brother and sister-in-law. Yeah. Oh, that's very important persons. Yeah. You live in Suriname? Yes, I live there. All right. I just don't speak the languages. Yet. But everybody kind of speaks some form A of little, English. yeah, that's true. Yeah. So- Where are you from, if I may ask? U.S. From the USA? Yeah. Donald Trump. Yeah. And a supporter. You're a supporter of Trump. Okay, that's nice. My brother would love you. My brothers don't say anything bad about Trump where my brother is in the neighborhood trouble. He loves Trump. Yeah. But anyway, Suriname is... how do you find Suriname? I'm comfortable here. You're comfortable. Yeah. The The people are nice, very cordial. You know, when you go to their houses, you know, they're very, you know, friendly and everything. They offer you thing. And the old saying is true. You know, the poorest of people offer the most. Wow. You know, that's an old saying. You know, I think you're a wonderful person You can as go well. to rich people's houses and they won't basically offer you a seat to sit down sometimes. Oh, yeah, that's You true. know. That's too bad. But, Yeah. but may I ask, I do not want to be impolite, please tell me if I am, but your employ, are you working for oil and gas No, or no, something? no, no. I'm retired from U.S. You're retired. Yeah. And then you searched the world around and then your choice, you dropped it on Suriname. No, my wife is from here. Oh. She's Hindustani. Okay. You know, I met her in the U.S. and she had family with property down here. So we built a house down here and we were going back and forth. Very nice. So that was it was nice. You know, Nice. after I retired, we built a house and was going back and forth. Wonderful. But if you don't have the money for somebody to upkeep your house Yeah. here Yeah. or upkeep your house in the U.S. Yeah, while you're gone, yeah, you have a problem. It's work. It got too much. I Yeah. said, nah, Okay. let's just move down permanently. Yeah. Sudan, some people are complaining about the attitude of, let's say, mechanicians in Suriname. That they are not all of them. I don't want to be negative, please, but they are not all of them honest and they can fix you a little thing. Yeah, well, that's the way it's been for a long time, since Holland left. Okay. You know, Yeah. they got their independence from Netherlands. Yeah. It just steadily started going downhill. And then you got Baltussen, Yeah, about to. and that really destroyed everything. Yeah. You know, But do you have hope now? Let me see No. your hands. Yeah, let me see your hands. You yeah, just like, okay. not so much because too many people are sitting around waiting for the oil, Yeah, that's why like, I asked you. like Yeah. Guyana. Yeah. But they're not starting to pump until 2028. Yeah. So that's another 3 years. Yeah. Well, two years because we're almost at the end of the year. So it's another 2 years before they start pumping. Then it's at least another 4 to 5 years before you start seeing the money coming into the economy. Yeah. But okay, it's not. It's too bad they are sitting and waiting for the oil. Yes, but the government doesn't incentivize anything. Like the only country in the world that is self-sufficient, if everything was cut off, is Guyana. They have everything.
Sure. They can do their own sugar, flour, everything. Yeah. Okay, they grow everything. That's news to me. But Suriname, you know, they grow rice here. Yeah. They can grow wheat. Yeah. They don't want to. Government doesn't want to incentivize agriculture. So they could grow wheat. They could grow their own onions. They could grow their own potatoes, sweet potatoes, garlic. They could grow all that, but they don't incentivize that. Yeah. But then they get mad when they bring the Mennonites in Yeah. to do the farming. Yeah, they get mad because they don't know anything about the Mennonites. They were afraid. Well, they hear stories from other countries where they've gone into and they've been given land, but they clear more land than what they were given. So, exactly. And they exploit more. Yeah. You know, and that's what they're afraid of. So you are a supporter of the Mennonites? You think they can do Suriname some good? Well, where I grew up in the U.S., in Pennsylvania, we had a lot of Mennonites as well as Amish. Okay. So, and they're their own little group. They support themselves. Yeah. They don't have outside groups support them. They're a huge group of themselves. So they support each other. Exactly. Where a lot of people, they don't support each other anymore. Yeah. It used to be if I grew something, you grew something else, we bartered back and forth. I give you potatoes, you give me some onions. You know, stuff like that. So, okay, my last question. Suriname is now 50 years old. Right. They become 50 years a couple of days ago. Right. What are your perspectives? What do you think about? What do you think of Suriname in 50 years' time? Well, I've only known Suriname since 2011, that I've been coming back and forth. And it has changed, but the corruption is just still way too bad. Thank you. Way too bad. The corruption is way too bad. And I kind of like Santokhi, but why is he making $350,000 a year? He's the largest. He makes the most money of the CARICOM nation, you know, countries, as a president, and he only has 600,000 people in this country, and he still has the corruption. The police are so corrupt. You know, they don't do anything. I was retired police in the U.S. I did more work in one day than they do in 2 months. Oh my God! But did you offer to help them here? I have, and got no word back. And I honest to the Attorney General's office when I was applying for my gun permits. Oh. And I was turned down for gun permits. But, you know, I have 30 years of law enforcement. I've spent 3 years in Iraq. I'm a firearms instructor. I mean, who else is better? I'm coming to stand because this is so important. I'm going to talk to the government now. I'm going to ask the Suriname government. You have the Minister of Justice. Yeah. Minister, u heeft uw intelligence, your intelligence. U heeft uw apparaat. De president heeft gezegd dat wij gaan vissen in de diaspora. This is what the president says. We are going to look for good persons in the diaspora. So, als je zo een kanjer hebt die van Suriname houdt, een ex-politieagent, 30 jaar politieervaring, en hij solliciteert. Wat is de reden dat je deze man niet accommodeert, niet uitnodigt voor een gesprek, niet met hem in gesprek gaat? Wat is de reden? Ik ben ontzettend nieuwsgierig. I'm very curious about the reason why you've been turned. You did not even get an answer. Well, no, I got an answer. It was just that they told me to have people put money in a bank account instead of just giving me money for business that I was doing, helping my nephew out with. So instead of giving me a permit for protection, they tell me
tell the people to put the money in the account instead of taking the money from them. That's weird. Yeah. That's what they offered and just said it was denied. I'm flabbergasted in a negative way. Yeah. But I understand they don't want guns getting into the wrong hands. However, the bad guys, they don't care about the laws. They get them off the black market. Yeah. So there's tons of black market guns out there. You're not going to stop that. No. They're coming in from other countries. Yeah. And then you're turning good law-abiding citizens that are getting robbed and their houses getting broken into by the bad guys with guns. With nothing, you're turning them into criminals because to protect themselves, they're going to the black market to get guns also. Let me say this. I wish you the best there is to wish. And I hope that your love for this country will bring you there where you can help this country going forward. Hope so. I hope so. Thank you very much. And you are Mr. Richards. Mr. Richard, thank you. Yeah. Thank you very much. You're welcome. Have a great day. Thank you very much. Kijkers, u hoort het. Internationaal airport, dan kom je allerlei mensen tegen. Meneer Richard die heeft net verteld dat hij getrouwd is met een Surinaamse vrouw. Hij is een ex-politieagent uit Amerika. Wil hier helpen, wil hier werken, wil hier zijn ding doen. Het is vooralsnog niet gelukt, maar hij houdt van het land. Hij zegt het kost hem heel veel geld om op en neer te gaan. Dus moet je mensen hebben hier en daar die op je property letten. En dat kost allemaal geld. Hij heeft een paar kritiek geuit op Suriname, criminaliteit en zo. Maar goed, laten we hopen dat mevrouw Simons en de minister van Justitie het hun lukt om de criminaliteit de kop in te drukken in Suriname. En dat het beter gaat met dit fantastisch mooi land. Trouwens, vandaag, 7 december 2025, is een vervelende dag voor Suriname. Waarom? Omdat criminelen die elkaar achterna zaten in de auto, hun toevlucht, dus de vluchtende criminelen die achterna gezeten werden door andere criminelen, die zijn een politiebureau opgereden, althans politieterrein opgereden om hulp te gaan zoeken. De politie heeft natuurlijk opgetreden en wat blijkt, de heren die vluchten, die hadden bijna 500 kilogram cocaïne in hun auto. In Suriname. Kwalijke zaak. Heel kwalijke zaak. Hoe het verder zal verlopen weet ik niet. Maar ik ben nu op zanderij om met mensen te praten die hun naasten zijn komen halen. Goedendag heer. Mag ik u wat vragen? Nee, u durft... Ik wilde u vragen, als u bent op zanderij, u bent iemand komen halen. Jawel, mag ik zo vrij zijn te vragen wie u bent komen halen? Ik ben een hele goede vriend komen halen. Dat is wel aardig. Een hele goede vriend. Een hele goede vriend. Die zijn decemberdagen in Suriname kan vieren. Kijk eens aan. Dat is fantastisch. En hij mag in zijn handen wrijven zo'n vriend te mogen hebben. Ja, hij gaat leren. Ja, man. U bent ook hier om iemand op te halen? Ja, want ik mag niet jokken, ja. Ik ben ook hier om iemand op te halen, maar dit is Kulturu TV Internationaal. En dus willen we weten van de mensen wie ze komen halen en waarom. Om kerst te vieren of om een andere reden. Ja. En daarom... Ik heb het aangegeven waarschijnlijk. Ja. En mijn zin is zo net. Ja. Dus ja, dat eigenlijk. Mooi zo. En u bent meneer? Juan. Meneer Juan. Yes. Juan. Meneer Juan, ik wens u natuurlijk heel veel fijne tijd met uw Mattie. Fijne kerstdagen. En uitzalen, zalig uiteinde. Uiteinde toch? Zalig uiteinde. Met je vrienden.
Precies. En vooral die ene die nu aankomt. Ja. Aboom, zo is een lobby. Ja, man, zeker. Lobby. Goed, dames en heren kijkers. Het is niet geweldig druk. Het is niet geweldig druk. Maar mij is verteld dat, dat op de zondagmiddag met de SLM het niet echt druk is. Iedereen staat vol verwachting. Want hier, ziet u, daar komen de mensen zo meteen aangelopen om Paramaribo in te gaan, om Suriname in te gaan en kerst te gaan vieren, oud opnieuw te gaan vieren in Suriname. En u weet wat de internationale gemeenschap heeft gezegd, de Verenigde Naties, die hebben gezegd, kerst in Suriname is a must see happening before dying. Zo geweldig vindt men kerst. Ik zie een paar prachtige dames hier. Misschien kan ik ze verleiden tot... Goedendag dames. Ik ben Raap Pengel van Cultuur TV Internationaal. U bent op Sanderij. U bent iemand komen ophalen. Hoe zeg je dat in goed Nederlands? In ieder geval bent u iemand komen halen. Jawel. Ja. En mag ik ook vragen wie dat is? Mijn partner. Masa pemba no sheng Begadoti no sheng na tampum fuiala. Uw partner. Jawel. Dat is een geweldige reden om hier te zijn. Hoe lang is u weg geweest? 5 maanden. 5? Jawel. Wauw, ik kan me voorstellen dat uw hart helemaal bonkt. Zo boep, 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 boep. Ja. En hij is in Nederland geweest? Hij is in Nederland? Oh. Hij woont daar. Hij woont? Ja. Wat een geweldige vrouw. Nou, ik wens u al het moois wensbaar Dank u wel. met uw partner. Dank u En u wel. bent mevrouw? Tjonajong. Mevrouw Tjonajong? Ja. Heel veel mooie dingen met uw partner. Dank u wel. En u staat naar deze prachtig lachende mevrouw. Dat is mijn schoonmoeder. En dat is de moeder van meneer. Ja. Ja, en u bent meegekomen om uw zoon welkom te heten. Ik zie dat u ijsbeert, u kan bijna niet wachten, hè? U heeft goed op haar gelet, op uw schoondochter? Ja, ik zie, ze is 2 kilootjes bijgekomen. Jawel. Oh, ja? Weet wat ze heeft. Ja, ze weet wat ze heeft, hè? En u bent mevrouw... Mevrouw Ammen. Mevrouw Ammen? Ja. Oh, mevrouw Ammen. Ja. Ja. Ja, als ik zo naar u kijk, bent u inderdaad mevrouw Ammen, ja. Maar, goed, mevrouw Ammen? Mevrouw Ammen Brasdorp. Ook dat nog? Ook dat. Ja, mevrouw Ammen Brasdorp. Dat zijn klinkende namen in Suriname. Heel veel plezier en alle mooie dingen met uw zoon. Dank je wel. Alsjeblieft. Ja, dank je wel. Goed, dank u vriendelijk. Goed, kijkers. Ik moet even zo doen, hinderlijk voor de camera, maar ik kon het even niet anders. Deze mevrouw is gevlucht, bijna met een sneltrein om niet in beeld te komen. Nee, u vlucht niet, hè? Nee. U bent met uw vriendin of uw zus mee? Nee, ik ben mijn familie komen ophalen die voor het eerst in Suriname komen. U meent het? Ja. Hebt u die pom al klaar? Nou, dat hebben ze al geproefd in Nederland. I know. Ja, ik ken die in dat. True. Oh, ja. Maar ik ben er ook. Oh. Ik ben net terug. True. Ja, en ik kom ze vandaag ophalen. Fantastisch. Weten ze het? Pardon? Weten ze het? Het is geen verrassing. Nee, geen verrassing. Dan ben je de tranen. Maar goed. Nou, emoties zijn er altijd. Altijd. En dan moet je niet onderdrukken. Dat is waar. Dat is en heel ze komen in Sweeties Ranang. In Sweeties Ranang. Akondre pedemata gado osakatei kombaka. Bingo. Goed, dank u wel. Heel veel mooie momenten met uw familie. Dat zullen we zeker doen. Absoluut, hè? Ja. Mooi zo. U bent mevrouw? Kogeldans Scholsberg. Mevrouw Kogeldans Scholsberg. Dank u vriendelijk. En nogmaals, heel veel mooie momenten met uw familie. Dat gaan we doen. Oké. Doeg. Goed, kijkers. U hoort het van deze fantastische Surinaamse mensen die... hallo, ni hao. En iedereen hier komt wel iemand ophalen. Misschien. Sommige mensen komen gewoon een beetje sightseeën. Deze mooie mannen, Surinaamse mannen. Die komen... Heren, goedendag. Ik neem aan dat u hier bent, ook om familie, vrienden welkom te heten. Kersttijd, hè? Oud en nieuw. En wie komt er? Een neef van me.
Een neef. Na lange tijd gaat u hem terugzien of is hij... Hij komt jaarlijks. Hij komt jaarlijks. Dus jaarlijks moet je deze afstand afleggen. Ja, maar dat doe je met plezier. Ja, hij komt hier met euro's. Hij komt met euro's. Hij heeft 3 maanden dus. Oh, maar dat is wel prettig. Daarom komt hij deze periode alleen maar om. Aboy koningevaarlijk. Goed, u bent meneer? Dwight. Meneer Dwight, veel liefde, succes en mooie momenten met uw familie. Ja, hetzelfde ook. Dank u vriendelijk. En u meneer? Ik ben mijn broertje gekomen. Uw broertje? Oh wauw, wat een lieve broer. Vakantie. Oh, hij is met vakantie. Hoe lang is u gebleven? 4 weken. 4 lange weken. En u goed op het huis gelet. En, ja? Hij gaat niet klagen? Nee. Oké. Nou, veel plezier met uw broer. En u, dank u wel. U bent meneer? Surin. Meneer Surin. Bedankt hoor. Dag. Dag. Goed, dames en heren kijkers. U ziet het was daarnet heel stil. Nu is het niet meer stil. Ik zie daar een bekende Surinamer. Die meneer daar. Maar nou, ik denk dat we nu eventjes mogen volstaan. Het vliegtuig is nog niet geland. We hebben begrepen dat er sprake is van enige vertraging. Maar dat kan natuurlijk. Dat hoort erbij. We gaan nu even eruit. En wij zijn straks weer bij u terug. Misschien kunnen we deze dames vragen wie ze komen halen vandaag op Sanderij. Ik met mijn Schiphol. Dag dames, hoe gaat het met u? Ja, met mij gaat het uitstekend hoor. U bent iemand komen halen, wie bent u komen ophalen? Je moeder. Oh, je moeder. Oh, ik mag niet te luid schreeuwen. Hoe lang is ze wel? 3 maanden. Migara! 3 maanden zonder die vrouw. Nou, dat is maar weer boren, ja. Wat een jokje. Hey, ja, nou, dat is internationale televisie. Die mensen, kijk, die mensen zien in Holland. Jij kookt dat ook, hè? Zoiets. Zoiets? Ja, zoiets. Nou, ik nog niet bordje meer, ik ja, zoiets. Maar goed, ja, zeg dag alle mensen in Holland. Dag. En hoe heet jij? Pardon? Sivian. Mooie naam. Sivian, heel veel plezier met wie je ook bent komen halen. En u bent mevrouw? Ashley. Ashley. Mevrouw Ashley, veel plezier met uw moeder. En kook voor die vrouwen. Ja, zeker. Oké, en dat is uw zusje natuurlijk. En zusje, hoe heet? Queen. Wat een mooie naam, maar je ziet er ook uit als een queen. En, ga je lief zijn van mama? Ja. Oké, ik hou je eraan, hè? Oké, dankjewel. Dag, dankjewel. Jullie ook. Dag. Laat me kijken als ik deze heren... Omuva! Alatambo. Oké. Je gaat tegen smaak me op Holland? China? Oh, no. Je gaat kooi. Ja, hij liegt waar hij erbij staat. Goed, mijn heren, goedendag. U bent aan het werk, zie ik. Kersttijd, drukke tijd in Suriname. Mag ik tussen jullie beiden even staan, zo? En laat me kijken, als het me gaat lukken, om mijn camera zodanig te krijgen dat ik u ook met mij samen in beeld krijg. Zonder dat mijn chef mij een klap op mijn hoofd verkoopt. Daar heb ik het zelf gezocht, ja. Ja, kijk, hier staan we dan. Heren, als u mag iets dichterbij komen. U bent aan het werk op Sanderij. Johan Adolf Pengel Airport Luchthaven. En u bent passagiers komen halen. Misschien kunt u iets dichter bij die camera. Ja, zo voor het geluid. Ja. Maar deze junta, is het wel prettig? Olobama. Je rijdt, je verdient wat, je rijdt. Om in stand te blijven. Oh, mooi. Maar die passagiers, wat kan hij doen? Ja, maar ja, die wel. Ja, die ja. En dan ga je er op €50. Je kan een boekje money card, ja man. Serieus? Exact. Dat weet je club? Ja man. Dat is niet lief. Ja. Ik zeg wat kost de ticket en wat kost de taxi. Ja, heel goed. Heel goed. Dus maar die grote bedrijf,
kan je steunen en die kleine man kan doodgaan. Kom maar, kom maar. Ja, maar zoals makan de mannen, de mij vrede toch, want ze zijn niet de man toe jaren. Ik ben op reis, is dat toch je te wat taxi vindt, dan moet je niet nemen. Aturu. Kers, kom, mokar wat toestaan doen in snel tempo, in een boel uit de camera. Mokar doen, Suriname top 50 jaar. Nacho Las, Menso Goe. Postrom apa umas balik president. Koning Kasena. Ano wana mo tukom. Adufu Holland, dan adufu Ashanti Kondre. Ja, Ashanti Kondre. Wat u ervaar de afgelopen day in Suriname? Heel druk. Heel druk, hè? Oh, oké. Maar wel prettig? Ja. Prettig. Want Timoni Meki extra? Nee, direct. Oké. Ja, want je hebt dagen dat je komt, 2 dagen, 3 dagen. Serieus? Ja. My God. Ja, je laat olie, je laat pakken. Ja. Maar dadelijk, kerst, oud nieuw, zijn er bos, pritoppen, panjoppen. Ja, wat doe ik pritoppen? Snow light toch? Ja, maar familie, ja, familie komt ook, dat is maar. Maar als je de taximan gaat betalen, je weet ook wel geven me dat geld. Maar kan ook aan de kwam reclame dat op Cultuur TV internationaal, dat u tegen is maar van no take you tere a passie onder boys jazz op dat is met ons op. Ga je gaan, heren, dat is je camera, gaat u gaan. Dat kan gaan volgen. Mensen, goedemiddag. Ik ben op de luchthaven, Johan Adolf Pengel luchthaven. We hebben taxis hier. Die taxi is niet duur, wanneer jullie taxi nemen, klagen jullie altijd. Wanneer je een ticket koopt, is gewoon normaal. Dus die grote bedrijf kan blijven, die kleine man kan sterven. Wanneer je 50 euro hoort, het lijkt als ik een miljoen veel heb geroepen. Maar ja, we zijn er hier, als je die taxi nodig hebt, we hebben goede service. Want de olieprijs ook is duur. De olieprijs stijgt, hè? Ja. Oké. Heren. Dankjewel. Kijkers, u heeft het gehoord. U bent meneer? Ja. U bent meneer? Stewart. Meneer Stewart. Harold Monko. Meneer Harold Monko. Nou, familie Fusi Brano Piqué. Kijkers, u hoort het. En dit is een serieuze zaak. Deze heren zijn verantwoordelijk, althans, ze stellen zich verantwoordelijk, verdienstelijk, om u te transporteren van Johan Adolf Pengel luchthaven naar Paramaribo. Maak je niet druk. No broko jede, te kom, de jay wakti. Koffie is klaar. Na stap je moet stap in met de chai goperen. Ik heb mijn best gedaan. Suriname, ciao, overal ter wereld. Mooi hoor. Kijkers, ik ga ermee ophouden nu even. Ik kom straks bij u terug, maar voor nu bedank ik u voor het willen kijken en luisteren naar Cultuur Internationaal op de Johan Adolf Pengel luchthaven in Paramaribo. Het was mij een waar genoegen om bij u te mogen zijn en misschien tot straks. Ra Pengel is de naam en mijn motto voor vandaag: geef liefde zodat je liefde weer ontvangt. Untambo. Dag. Goedendag, welkom in Suriname. Dag mevrouw. Hoe was uw vlucht? Ja, was redelijk. Redelijk? Ik klink niet echt tevreden dat u zegt van jip. Ik ben niet tevreden, want ze hadden gezegd dat zouden ze 10:20 vliegen, maar het is pas 12 uur. Dus ja. Ik kan me voorstellen. En ze hebben ook geen plaats om in de slurf te komen. Je moet met pedalbus helemaal daar landen en dan weer lopen. Dat is niet fijn. Nee. Maar u bent opgehaald door uw Romeo. Dat is waar. Romeo. I'm sorry, Romeo. I'm sorry. I'm sorry. I wish you all the good there is to wish. Ik wens u een fantastische tijd. Bedankt. Alsjeblieft. Ja. Ik heb die mevrouw een andere man gegeven. Wat erg. De cultuurtelevisie.
Cultura TV. Ja, goedendag lieve mensen. Welkom in Suriname. Even vragen, hoe is uw vlucht geweest? Deze vlucht niet goed. Helemaal goed. Helemaal niet goed. Ja. Smalle stoelen, boy. Smalle stoelen, dat vliegtuig was niet, u was niet blij. Ik kon op het dak gaan zitten. Mijn gunst. Nou, welkom in ieder geval. Goedendag mevrouw, mag ik u wat vragen? Wat wilt u me vragen? Ik wil u vragen hoe uw vlucht was. Ik heb een goede vlucht gehad. Heb je een goede vlucht gehad, mijn schat? Had je wat turbulentie? Achteraf viel het wel mee, maar ik heb een goede vlucht Ja? gehad. Ik ben blij dat je tevreden bent. Tuurlijk. Ja. Oh, dankjewel. Dag Guru, doei. Ja, zo zie je. De ene is blij, de andere is minder blij. Deze mevrouw zegt ze heeft een hartstikke goede vlucht gehad, een beetje turbulentie. Die meneer zegt smalle stoelen, niet blij met het vliegtuig. Die andere mevrouw zegt, nou, het kan beter. Maar dat is, ach ja, je kan nooit altijd iedereen tevreden stellen. Even kijken, deze breedlachende mevrouw, die wordt verwelkomd door haar familie. Ja. Kijk, ballonnetjes en blaasjes en noem maar op. Iedereen is blij en vrolijk. En er staat, I love you. Goedendag mevrouw. Welkom in Suriname. Ja, dankjewel. Hoe was uw vlucht? Ja, prima. Prima. Perfect. Oké. U komt kerst vieren in Suriname? Nee, ik ben ingeschreven. U woont er. Welkom thuis. Ja, dankjewel. Oké, dag. Welkom in Suriname. Welkom. Goedendag heer. Goedendag meneer. Welkom. Dank u, dank u. Hoe was uw vlucht? Een beetje rommelig. Rommelig? Ja. Een uur vertraging met... een uur vertraging? Bijna een uur vertraging met vertrek. En tegenwind ook nog een uur extra vertraging. Zijn jullie 10 uur in de lucht geweest? Klopt. Jezus. Ja. Maar u bent gelaten en u bent blij? Ik ben blij dat ik er ben. Ja. Dat is belangrijk. Ja, ik ga u vrolijke kerstdagen toewensen en een hele fijne oud opnieuw. Dank u. U ook. Dank u vriendelijk. Dag heer. Dag. Doeg. Goed. Ik denk dat ik het... kijkers. Ik denk dat ik het voor gezien ga houden. Ik ga ook genieten van al de mensen die hier naar buiten komen. De lachende gezichten. De blije mensen. Het was mij echt een waar genoegen om op Sanderij mensen welkom te mogen heten. Iedereen is blij als ze uit het vliegtuig komen. Minder fijn, zeggen sommige mensen. Maar uiteindelijk zijn ze in Sweetie-Ranang en daar gaat het om. Ik ben daar al een tijdje en ik hoop dat ik nog een tijdje mag blijven. Om u verslag te brengen van al het leuks wat hier in dit God-given country te zien en te beleven is. Ontambong, Sosolobi. Ciao. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan.
Zyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.